verduiken u in de wereld van het vastelovensliedje, de slager. En vervieren 22 jaar de dorpsgekken. Nou ja, waar die dorpsgekken John Jansen en Etienne Konemans, waar die zijn, dat is een feestje. Dus deze avond zal het ook gaan gebeuren. We zijn dus heel erg gespannen. 2x11 jaar de dorpsgekken. Alla! John en Etienne, 2 keer 11 jaar, wie had er dat geschaft? Ja, heel gemakkelijk. Heel gemakkelijk. Ik vraag me af wie we dat geschaft hebben. 2 keer 11 jaar. Ja, ik vond het niet lastig. Het is omgevlogen. Met veel beer, veel spaas en veel plezier. Ja. Ja. Nou ja, er werd verteld dat het viel me helemaal op, wanneer hier op de bühne staat, dat er zoveel beweegt, zoveel dansen, maar dat dansen is zich niet zo goed afgegaan, want dan had je het gebroken. Nee, de kniepen zuiver. Ja, is dat geen angst? Ja, het is geen angst. Ja. Maar dat springen wordt dit jaar minder. En op de teekgroepen ook. Dat doet het maar moeilijk. Dat lijkt me een grote geruststelling voor de wierte in Heerlen en omstreken. Hey Etienne, nou ja, 22 jaar, daar hadden ook de nodige Heerlijkse slagers gefabriceerd. Maar dat is een beetje ervan afgelopen. Nou, we hebben dit jaar een slager gemaakt en voor proberen in ieder geval in Heerlen weer eens door te komen. Het is wel lang geleden, moet ik eerlijk bekennen. Ja. 3 jaar. Ja. Een keer of 5, 6 hadden er gewonnen. Volgens mij 4 keer. Ja, 4 keer. Maar wel 3 keer achter elkaar. Ja, dat wordt in Heerlen. En dat wordt wat voor heel veel wonen. Wat is toen geluk wordt, toen hebben we ook gezegd van, nu ik heb even stoom afgeblazen. Ja. LVK is het ook eens gelukt, hè? Finale. Ja. Ze heeft toen 5e of 6e geworden. 6e. Ja, ik kan ook 5e zeggen, dat weten jullie toch niet. Ze zijn 5e geworden. Wordt het 7e, is er gegaan. Maar Parkstad nog wel eens. Ja, Parkstad hebben we ook gewonnen. En dan zijn we 1, 2 en 3 geworden, geloof ik. Ja, dat waren in de gloriejaren wel. Ja. Ik als totale buitenstaander hou het idee van, ze zijn een beetje verzadigd. Ze gaan flauwekul maken, gaan covers hadden gemaakt en zo. Daar houden we gewoon op dat moment meer plezier aan. Nou, we hebben heel veel plezier op het moment dat we op het podium staan. Maar de moest van tevoren moesten altijd gaan doen. En we houden in die voorfase, in de zomervakantie, zijn we erg druk. En dan houden we net niet de tijd om een slager te schrijven. En als we dan weer op het podium stonden, dan keken we elkaar aan. Oh, eigenlijk houden we het nieuws moeten maken. Ja, nu hebben we eindelijk weer eens een keer het nieuws staan. Ja, oké. Maar zo wie dat Malle Baba en dat met de flamenco, dat ging erin wie peperkoken. Ja, maar dat merk je wel. Als jullie het kennen, de tune, de melodie kennen, ja, dat pakken we wel makkelijk. Ik bedoel, kijk naar de grote mensen. Beppie, Erwin, Fabrizio. Mag ik dat niet zeggen? Ja, maar die hebben ook af en toe een cover ertussen. Ja, nou, ik ken dus inderdaad, ik ben wel een plaatsje geweest waar dus covers ook ingezonden mogen worden. Ja, dat had natuurlijk zijn vuur, hè? Ja, in Bokkels bijvoorbeeld. Afgelopen 2 weken geleden wordt dat, die houden 4 covers. Ja, dat is geweldig. En je ziet ook meteen dat er nu echt meedoet. Andere liedjes, wat nu zijn, dan moeten ze altijd even aan wennen. En dan is het leuker als ze optreden dat jullie het meteen kennen. En het jammer is dat ze nu liedjes hebben, en dat is hier in Heerlen ook. Als ze dan een nieuwe slager maakt, ja, vroeger houdt ze de cd. En die wordt overal gedraaid. Maar nu werden de liedjes dan ook bijna niet meer gedraaid. Dus ze maken ze een liedje, kost best veel geld. En dan huur je nog maar een enkele keer terug. En de cover, ja, dat is dan net gemakkelijker. Dus misschien, ja. Nou ja, dus de ambitie is er om weer een keer de slager te winnen. Dan maak ik er ook goed op dat we met 2 keer 11 pas op halverwege zijn of zo. Ja, dat vraag ik me af, joh. Nee, we hebben immer gezegd, zolang we het leuk vinden, blijven we het doen. En dat is leuk vinden, want dat is al lang niet meer. Maar gewoon het op de bühne staan vinden we nog helemaal leuk. Ja. En dat vinden we nog helemaal leuk. En zolang dat leuk is, dan gaat het deurig. En als op een gegeven moment dus de voordoet hangt, dan stoppen we ermee. Maar dat is nog niet aan het vragen. Ja. Daar ben ik erg vroeg voor. Een schöne avond. Geweldig seizoen. En ja, blijf erbij. We doen ons best. Ja, dankjewel. René Graat, oud-opperwinkbel, oud-prins. En dan had ze ook nog wel eens in een slager geschreven met in een groep vroeger. Doe best een grote ceremoniemeester, animator van deze avond. Ja, ik probeer ze te ondersteunen. Ik ken die jongens natuurlijk al 22 jaar. Door John als prins geweest in de tijd wie ik opper was. Zo is een leuke vriendschap ontstaan. Dus ik ben schijnmanager, zou ik het zo maar zeggen. Dus ik probeer het voor ze te doen. Ja.
Nou ja, ik had een beetje begrepen dat het initiatief ook van dich, of niet van hunzelf eigenlijk kwam om dit te doen deze avond. Want het is ook een avond met een bijzondere inhoud eigenlijk. Ja, we proberen gasartiesten te krijgen. Dus we hebben eigenlijk gezegd voor een feest. Ik heb een beetje metgeloesterd naar de jongens waar ze banden met hebben. En die heb ik achter hun rug benaderd om te vragen, wil er in ieder geval komen? En als hij zit, ja, wie weet, misschien spontaan een liedje zingen, dat zou leuk zijn. Maar het moet niet. Als we maar gewoon samen zijn, gezelligheid, stimmung maken. En ja, degene die echt wat komen spelen is vanavond nog miserabel. Dus die willen per se hier komen, omdat die jongens ook altijd voor hun daar waren. En dat is gewoon toch weer vast of het moet zien. We komen voor elkaar en we zijn samen. En dat hopen we vanavond weer te zien. Ja. Maar ik bedoel ook meer het feit dat er voor een goed doel werd geijverd. Ja, dat uiteindelijk wel. Daar gaat het zich toch wel een beetje om. Maar dat komt ook wel met uit de jongens zelf. Ze willen het teruggeven. Het hoeft voor hun niets op te leveren, maar ze willen het terug doen voor de lui. En vandaar dat er 2 doelen nog gekozen zijn. En die kunnen, als het goed is, alle bandjes verkocht zijn, krijgen ze allebei een mooie cheque van €750, waar ze toch wel gaat met kennen. De doelen zijn ook wel uit een tombola gekomen. We hebben hier gevraagd, check een goed doel in. En ja, er worden zoveel dat we gezegd hebben, we kiezen er 2. Ja, er zijn 2 hele mooie doelen uitgekomen. En dat zijn? Van de prematuren. En voor, immer lastig, ja. En een pen voor de dementerende lui. Van Sharon Holtes is dat idee. Okay. Ja. Ja. Nou ja, hartstikke mooi. En had het dan deze avond zo druk wie een klingenbaas? Of kijk ze zich dat even aan vanaf de tiek? Nou, ik spring van de tiek heen naartoe en weer een keer terug. Niet te veel moeilijk. We zitten er niet op te wachten. Gewoon gezelligheid. Maar soms een beetje zorgen dat de andere lui niet te veel moeilijk. Een beetje ingrijpen. Je weet zo wie dat gaat, Frits. Hey René, top dat ze dat deed, man. En schöne avond en fijne vastelavond. Dankjewel voor dit hetzelfde. Wens voor het nu hand over vastelavondsliedjes uit Parkstad. En dan vooral gaat boeten het officiële circuit. Wat dunkt u van Otemara of Ene Inschudde? Nou ja, de scheppers ervan stond hij. 2/3 van Demisec. Grote broer Jan kost niet. Maar Wim en Ad Sinterwaal. En hier komt hij de dorpsgekken fetteren, denk ik. Ja, we zitten even in het zon gezet, hè. Gewoon, omdat het gewoon knuppelen zijn, zeg maar. Ja. Ad, hoe hast je cadeaus? Ja, de cadeaus. Ik kom de jas terugverkopen aan John. Die heeft hij voor een benefiet toen aan mij verkocht. En ik denk, misschien kan ik er nou meer voor krijgen. Want nou zijn ze 2 keer 11 en nu weer maar nooit. En dan hebben we wat bij elkaar gelegd. Wat zelfs gestookte voezel. Die stonden we voor het stoplicht. En toen, weet hoe het gaat, hè. De bedoeling was een volle fles. Maar niet helemaal gelukt. Maar voor die jongens is het ook goed, hè. Ja, zo'n volle fles, dat verdragen normale mensen. Normale mensen houden niet van volle flessen, dus we hebben voorwerk gedaan. Maar de heren zijn in rusten, althans qua zangers en performers. Maar we vieren nou carnaval gewoon lekker onder ons. Ja, en wenn zich wat voordoet, dat we zeggen met z'n drieën van, nou, je weet niet, als Frits bijvoorbeeld met pensioen gaat, want je bent nog zo jong. Dan, dat stemt, daar heb je recht bij. Ja, dan zouden we misschien zeggen, nou ja, voor Frits willen we nog wel een moppie doen. Ah, oké. Ja, Oh, wat leuk. Voor Frits wel en voor de dorpsgekken niet. Maar goed, wat hij zegt, hebben we ons nooit veel van aangetrokken. Ze proberen het al te overstemmen. Maar ik denk, voor jou zouden we nog wel een keer het jasje aandoen, denk ik. Had dat goed, hè? Ja. Ik ben nu eens mijn voet bij, du bist mijn hemelrang. En onze zachte G had de allerschoonste klank. Dus kunt ze hoe het zuiden, daar weet ze wat het is. Een stolse gevuld dat ze in een Limburger is. Ik ben verliefd op mijn Limburgs land. Verliefd op mijn Limburgs land. Prins van de Eekheuren van Ekenerveld is ook hij om de dorpsgekken te fetteren. Maar we willen natuurlijk ook van Femke weten wie het zo met hem is. Want ja, het jubileum, het avontuur loopt langzamerhand af, hè? Ja, dat klopt. Vervult je dat met weemoed? Een beetje wel, maar het is ook wel heel mooi geweest. Tijd voor een nieuwe prins. Ja. Het is niet iets om 2 jaar te doen, hè? Nee, dat kan mijn lijf ook niet aan. Maar goed,
er is toch van alles gebeurd. Er zijn mensen die vonden het geweldig. Er zijn mensen die vonden het minder leuk. Als je de balans opmaakt. Het merendeel was positief, ja. De meeste mensen vonden het wel heel erg leuk. Ja. En voor jezelf vooral, hoe heb jij het ervaren? Waar ben je er tevreden over? Ik ben super tevreden. Het was een fantastisch seizoen en ik heb genoten. Ja. Nou ja, wij vonden het in ieder geval ook heel erg leuk. En hoe vond de adjudanten het? Ja, ook fantastisch. We hebben hartstikke genoten samen. En jullie gaan nu toetreden tot de oud-prinsen, neem ik aan? Ja, ik wel, hè. Ja. Is er nog geen oud-adjudanten iets? Nee, die hebben ze niet. Nee. Nou, dat komt er vast ook nog wel een keer. Hey, jongens, zolang als het nog duurt, nog heel veel plezier en dankjewel. Dankjewel. Dat kende me misschien zo herinneren van het vorig seizoen. Dat wordt een man die zo goed was te kallen in de Vastelovensroodsvergadering. En Michel, de prins van de Vlaamrijders, had hij een speciale status. Want de dorpsgekken, daarvan steekt het hoofdkwartier natuurlijk in Welten-Bensroor. Ja, dat klopt helemaal. Ja. En daar had net tegen die jongens gezegd, daar kunt niks van dit, dat moet in Welten gevierd werden. Ja, nou ja, 1 keer 11 hebben ze al in Welten-Bensroor gevierd. En dat was zo'n zwijnerie dat ze eigenlijk hebben gezegd, nou, ook dat maar hetzelfde, maar in zijn hele centrum. Kijken of ze door nog gewaardeerd zijn. De volgende 11 komen ze weer terug, denk ik. Ja, dus we moeten misschien zo hier nog wel even waarschuwen. Maar goed, dat is voor later zorg. Ja, Michel, ook voor dich loopt het seizoen langzaam af. Hè? Had je het ziek gehad? Oh, prachtig. Zeker in het heb ik dat vroeg zit, is het dat wat het was er dan van verwachtheid. Had alles wat ik ooit zwoel, had het overtroffen. Ja, dus ik had er geen woord meer voor. Het was echt 1 woord, prachtig. Ja. En geeft ze nog het doel in bij de Vlaamrijders of wordt dit het? Ja, natuurlijk. Ik bleef actief betrokken bij deze schöne vereniging. En vanaf volgend jaar zal ik gewoon weer in mijn presidentenrol zeker in het woord gaan staan. En zo is het gehuurd, had nog niet op dat scheer. En goed, hey, veel succes, dankjewel. Alaaf. Frits, alaaf.